De zinnen hier het juist dreig. Dat wie het verschil met juster. Maar er wie nog een verschil. Het waren wie volle noffelijker. Er stier net een koude oostenwind. Nee, het wie restig waren. En de komende nachten wordt het koud. Maar de komende tijd komt er meer en meer zinnen. De verwachting. Joen en vannacht. Bewolking. En kans op het lichtterrein in het oosten, noordoosten en zuidoosten. Het orenpad van de provincie kent wel eens heel droog houden. De temperaturen 3, 4 graden. De wind uit het noordwesten mooi het noorden en die is zwak of matig. Morgen. We beginnen met bewolking in het zuidelijke pad van de provincie. Misschien een beetje rein, maar daar blijft het bij. Via de wind is in de stadig terrein en hebben het over temperaturen tussen de zon en de 9 graden. En de wind die komt morgen uit het noordwesten bij matig wezen. In de nacht helder waar, flinke opklarings, 0 of -1 en dan wordt het al kouder. Het vooruitzicht. Sneeuw, zinnen, bewolking, maar de zinnen krijgt de oerhoorn en oerdijsan 9 graden in de nacht -1. En zeggen we dan naar de sneeuw, dan hebben we zinnen en nog eens een keer zinnen. Nog een beetje bewolking, maar de zinnen het 4 bij de oerhoorn. Een prachtige dag, maar een temperatuur om bij de 10 graden heen. In de nacht -1, -2. En dan terug naar de manje. Dan is het nog volle meermaitijd, maar 12 of 13 graden. Maar zinnen en in de nacht. Ja, wordt het wat minder koud. Nee, de maitijd zit van de door. Takkemieke. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.